Heb ik nou weer gedaan? Oh, eruit. Oh, nou. Gaan we maar weer proberen, opnieuw. Nee, jong, hij moest even kijken, 7 uur snaps te maken, hè, snaps je? Ja, jong. Hou je bek nou maar, man. Nee, jong. Jij moet gewoon luisteren, jongen. Jij moet gewoon kijken wat dat spel kotst tegen jou. Nee, Pek, hou je bek. Nee, jong, snap je? Wij gaan weer riddertjes spelen. Alle dagen harnas dragen. Met een Ritalinepil in je kont. Rennen we door het vaderland. Ja, jong. We are going to fight for Gebrok, hè, snap je? I'm defending Castle Gebrok forever, snap je? Are we like this? Ik denk van wel. Maar ik ben nog niet fertig. Ik heb angst voor dit spel, snap je? Gewoon van alle kanten wordt er gewoon, hoe zeg je dat, aan me getrokken, hè? En daarom... Dan weet ik het ook even niet, snap je? Zijn jullie er klaar voor? Huh? Want, ik weet eigenlijk niet of ik zo zin heb. Nee, ik heb wel zin. Zeker, zeker, sicher, zeggen die Duitsers, hè? Sicher. Auf jeden Fall, hè? Snap je? Zeg je zo. Ja, man, schnaps je? Du brauchst Schnaps oder was? Ja, schnaps je. Ja, ganzes Fleisch mit Schnaps gegen dein Gesicht, du. Schnaps je? Oh, ja, sicher, auf jeden Fall, ich schnaps je. Darf ich dich etwas zu fragen? Ja? Hast du Schnapsen gesehen? Oh, je bek, ouwe. Speel het spel. Ah, daar heb je ze wel. Homo! Oh, heerlijk. Ja, jong. Robin Hood was vlekker. En die man met die lampion ook, waar? Dat is mijn vader, don't you forget, hè. Ah, zijn we weer terug. Aan het om. Daar heb je weer die fucking... Nou ben ik het kwijt. Jouw stalker. Snap je? Kom altijd eventjes kijken bij dich. Snap je? Oh, de mouw. Oh, wacht. Legend of Vajado, hè? Snap je? Nee. Hey, Mel. They found a dead body stuck in the wheel on Sunday. Eine dead body. Wat hoor ik? How you like that? And get this. Nee, jong, ga weg. Hey, jong. Alweer. Indeed, my friend. Hey, back. Nee. Ah, waarom ben je nou zo af? Snap je? What do you have for sale? Geef mij. Ah. We are going to sleepy. Aan de fakkelen, snap I'd like to do je? something about that price. Kom All op. right, I'm listening. Ja, kom. 15. Oh, wacht. Cat. Mag ik dat, hè? Satisfied? We're nearly there. Just lower your price a bit more. Oh my god. Oké, doe maar. And it looked like we'd never agree. Pleasure doing business. Take care. 215 groschen of wat? Lekker, man. Kijk, hè. Waar gaan we nou naartoe, ouwe? Kom. Want ik wil eigenlijk zo, hè. En dan hier komen. Nee, jong. Zou ik niet doen, jong. Dat is een probleem, hoor. Wat is dit? Ah, we are going to the Miller, hè. Die heb ik niet gedaan. Kom. Let's go. Ah, ja. Ah, doe die op. Don't you forget, hè. Snap je? I have business to attend, snap je? Ah ja, ik moet nog wassen voordat ik ga, hè? Snap je? En jong, ken je mij nog? Wie staat dan? Onze handelaar Nikolai, kom hier. Radjivas Goro.
Sorodes. Eindelijk gewoon een vet club. Ik weet niet wat je zei, maar... Zeg het gewoon terug, hè. Snap je? I'd like to do something about that price. Ik wil dat wel wat doen, hè. Snap Get you, je? Gajo. Even mag ik ook 100 betalen? Batches. Adapes Ketsinava. Wat betekent dat? Agree to that. Ah, chill. Thanks. Lekker, man. Dat komt goed uit, snap je? 18 meenemen, die ziet er chic uit, waar? Ah. Ah. Je ruikt lekker. En dan. Ah, en dan nou mogen we wel praten, What Fred. do you want? Ik heb even... Wacht even. Ik ben langzaam van begrip. Wacht. Wacht even. Ik kom van de zonnewijzer, snap je? Ik wil even vragen... hoe heet het nou ook alweer? Ben er bijna. Wacht even. Marika. What do you know about Marika's disappearance? Farewell. Ja, dat hoef je niet zo te zeggen. We are going to love to the south, hè. Zo, dan gaan we even kijken. Of hier gekken nog zijn in dit land. Snap je? Ja, ik wil wel even rennen. Want anders duurt die journey, hoe zeg je dat? Te lang, hè? Even kijken. Ik blijf wel even op de kaart kijken, want dadelijk vinden we Vogel-nest, hè? Snap je? Vogel. Because I want things nice. Hallo, I'm from the future. Ik heb veel gezien, hè? Snap je? Wat zijn we eigenlijk? Ja, oké. Zijn deze good people? Ik zie ze allemaal werken. Hallo! Even kijken. Ben jij de chef? God bless you. Moet ik het? Ga weg. Ja, jong. Ah, de foreman. Dat zal het wel zijn, hè? Kom hier. Greetings, my friend. Hoi. How's the forest work? jongen? It's misery. The trees in the rocks are as twisted as... Hey, back. How do you get along with the gnome? How do you think? Oh, Lord, I've seen it. Ja, ja. What? But he gets a bit of coin in the town for it. But I say them local pine trees is... Oh. Nou, dan hebben we wat How do gedaan. I get to the gnome? You see, Dat ben ik al geweest. Doe see niet zo yourself, dom. my Doe friend. niet zo stom, ouwe. Heb je soms 1 MB of wat in je kop? Jongen. Jij hebt maar 2 MB RAM geheugen. Ik heb het niet. Maar Kees. Lekker, man. Ja, jong. 2 MB, wat ik weet alleen maar de weg naar huis en de weg naar mijn nest en that's it. Oh ja, en ik kan nog de wekker net zetten en that's it, snap je? Ga maar even kijken. Oh my god, hey. Nog een running simulator, debbie. Gaan we nou vogeltje ontdekken? Dan vogel, hè. Waar ben je, kutvogel? I want your nest. Er zitten allemaal van die lijpe goodies in, hè. Kijk, hier ben ik nog niet geweest, hè. Hier word ik nog niet gedocht, hè. Snap je? Vogels. Huh? Vogels. Waar staat dat? Hou je bek. Ja. Hey, moeten we hier een beetje kijken. Hoi. Ah, kijk, dat is het. Het zaaddorp. Ah, Simon. Hoi, hoi. Are you even kijken? Greetings. En jong. Even kijken. Wat heb jij? Show me your wares. Huh? Oeh, vet. Leataire, geloof eens, snap je? Maar van deze die wil ik niet meer. Man,
Nee, doe maar niet. Daar heb ik veel kruiden voor betaald, snap je? Ik had niet meer zo veel, snap je? Ik heb wel leather gloves, hè. Riding gloves, hè, snap je? Ja, die zijn ook zeer chic, nee. De mens. Die mats, die zijn ook, by the way. Wat heb ik eigenlijk trouwens voor? Ik heb maar level 2 leather gloves. Burger shoes, hè? Is dat dat? Ja, ik wil rijk zijn. Simpele schoenen. Ik ben ook simpel, snap je? Dat past wel goed bij mij, travel boats, die zijn wel mooi. Die vind ik zeer chic, hè. Daar zit, dat vind ik, detail in, hè. Snap je? Brittle. Nee, Jan. Ik heb nog geen paard, hè. Even kijken. Ik weet het niet. Je maakt het moeilijk voor mij, snap je? Why are you wasting my time if you don't want anything then? Je hebt troep, hè, snap je? Hey, Jannik. Welcome. What can I do for you? Even kijken. What do you think of those nomads? They're a danger. God, Nee, later. Jan. Onje. Look out! Kijk zelf uit, flikker. Ben je een huilert? Biep, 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 biep. Nou zie ik eigenlijk toch wel een vogelnestje, of nee? Snap je? Een beetje zo. Ik heb geoefend, hè. Hey, kom, ik heb geoefend, zei ik. Ah, we like this of wat? Nee, joh, toch niet, toch? Kijk. Niet back. I need stuff, hè. Oh, lockpicks. Lekker. Heb ik dus weer een vogelnestje gepakt. Ja, heb ik. Ja, heb ik. Heb ik weer gepakt. Pam, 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 pam. En ja, mooi vanavond bij jou. Wow, rustig. Hoef je niet zo hostile te zijn, snap je? Ja, je bek nou maar. Kom naar buiten, kom dan kan ik die glitch doen. Schiet op. Even kijken. Hey. Hier mag ik zijn. Oh, je bek. Hey, wow. I see a dasje. Maar, jongen. Zoveel mooie dingen gemaakt waar je niks mee kan doen. Nee, snap je? Oh, we gaan eens even verder kijken. Hoi, back. We survived floods. Nee, geen YouTube ad, opgerot. But now I hate ads, snap je? Ben jij, wie ben jij? Jij bent gek, jij. Wat is dit dan? Waarom lijkt het VGK zoveel op elkaar? Hij heeft een makafekkie hier, mag dat? Nee, ja, zeg je het. Hey, persons. PSN, snap je? Holy shit. Hé jong, daar wordt gewerkt, daar wil ik niet zijn. Ja, hou je muil. Je wordt lelijk van dichtbij, hè, snap je? Holy shit, zijn die jongens nou weer hier naartoe verkazen of wat? Hey. Hoi, Beck. Ben jij dan? What'll it be, you bum? Oh, en nee, have you like this of What do you have wat? for sale? Jongen, gaat toch weg. Maybe next Daar had je me niet zwaver moeten noemen, snap je? Is dat? Sla niet op je hand, hè. Mafkees. Even één keer terug, want hier moet ook een nestje zijn. Kijk daar, ik zie hem al. Even kijken. Oh, gooi. Wat is er al gebeurd? Kom. Spijt voor de boah, lekker. Oh my god, are we like this of wat? Waar ben je? Je bent toch nou niet afgenokt bij mij? Snap je? Huh? Je ziet die best wel slagers zien. Als die nou al naar valt, dan zie je het niet, hè? Snap je? Pek, doe niet zo. Yeah, don't be like this, snap je? Hij zat toch hier, hè? Viel eens op. Hé joh, heb jij hem gezien? Je gaat me dat waarschijnlijk toch niet vertellen, hè? Vuilig. Hier, ligt gewoon naast je, of niet? Snap je? Ah, hier ligt hij toch, vuilig. Ha. Ja joh. Kom maar, en lever die handel.
gaan even... Huh? Hier heb ik toch gekeken, of niet dan? Snap je? Come in here. Hey, back. It's time you all heard the Hey, back, hey, truth. back. You survived Becky, that. back. Hey, Mel. I am looking for something important for the future, snap je? Oh, hier heb ik dus een. Kom, gast, overheen. Ga je nou zo beginnen weer? Kom, klemmy, kom op. Oh, je back. Bertha, de Mel, jongen. Hier heb ik, oh, wacht even, toch? Op het dakje? Nee, kom. Word je hier voor onthoofd? Word je hier voor onthoofd? Snap je? Oh, ik dacht eerst dat hij niet doodging, maar die had hij. Ah. You are going on the garlic. You tripkikker. Nee, ik wil niet. Dat maar ik even chic scenario terwijl ik hier in de lucht kijk. Een beetje saai, snap je? Ah, kijk hier. Jongen, kom. Pats. Hey, hallo, sta er recht voor, hè. Hallo. Kom. Don't be like this, hey. Kom hier, blijf. Saai. Jongen, kom. Ik ga even hier naartoe lopen. Weet je maar van Mouwen. Misschien komt er nog even tegen dat. What the? I am looking for important stuff from the future, snap je? Oké, even kijken. Ja, jong, I'm running with the GoPro in the Middle Ages, snap je? Don't fuck with me, you know, I will make hamburgers. You don't know what that is? You will find, snap je? Ah, jong, I'm on hamburger. You're walking hamburger. Are you back? You are disturbing my even kijken opname, snap je? Waarom is iemand nou zo'n trappen? Waarom are you trapping? I am lost. Snap je? Can you not see? Afkees. Maar ik wil doorhouden. Deze quest is belangrijk, hè? Want die gaat dadelijk automatisch over. Even kijken naar het slaapquest. Oh, ik heb even kijken. Ik ben lost, meneer. Wat is? Je bent een peasant. Je moet je bek houden. Ja, jong. Zou ik die hond gewoon recht op zijn muil slaan? Nee, doe maar niet. Dan kan ik weer het hele stuk lopen. Ga weg! Ja, ik ben al weg. Doe je bek houden, jongen. Heb jij nou katten? Heb jij katten als vrienden of wat? Hebben jullie katten? Deze hond is hostile. Ga weg, mafkees. I don't see anything here. Waarom? Uw hond is gek. Hey, Patillon, die mag je zeker pakken. Hey, Seep. Jongen. Ik heb echt even kijken. Even kijken. Ik heb echt het als een stinky dinky. Jongen. Ja, jong, ik weet dat je graag gewassen wil worden. Kom. Up, even kijken. Wat is vies? Ah, deze. Selecto. Is dat het enigste? Ah? What the? Holy shit. Are we clean? Holy shit. Ik moet gewoon eigenlijk in principe gewoon gaan zwemmen. Snap je? Kun je dat droppen? Wat is die crack skull? Dat is niks waard of wat? Nou. Cracked skull, snap je? Waar ben je met dat ding? Dat weet ik niet. Laat me eruit. Snap je? Doe maar niet ouwe. Wie heeft dan een cracked skull op zak? Dan ben je te gek of niet dan? Snap je? Oh ja, dat is het kasteeltje vandaan. Daar is ook die wedding en zo. Dan ben ik mijn Hans Kapoentje al enige tijd kwijt. Mijn grote buddy die weer ingetogen loopt te doen, snap je? Even kijken wat hierin. Mag ik kijken? Ja, even kijken.
Voor gels, hè. Blijf kijken voor die voor gels, snap je? Hier kun je ook zo gaan of wat? Ah, dat zijn die... Ja. Wat is dat dan? Zit daar een hond te schieten of wat? Snap je? Kom, ik ben stom. Ik weet niet wat de andere kant is. Kom. Hij, oh. Doe dat ding uit. Je ziet eruit als een gek. Lijkt net alsof je gaat aanvallen, maar kijk. Ja, jong. Don't you forget the middle ages. Snap je? Hey, Pebbles. Holy shit, die moet je gewoon... Blessings to you. Dat is mijn oude paard. Even kijken. Dankie. What do you want here, you scoundrel? Why'd you barge in here? Hey, even kijken. Oh, wat draden. Show me your wares. Pebbles. Ja, jou ga ik het echt wel beroven, snap je? Hoeveel heb ik nog? Heb ik 200. Hij heeft zelfs maar 200. Take care then, and thanks for nothing. Hou je bek, I want to buy a horse. I'd like to buy a horse. Wat kost All you die? have to do is pick the right one, then hand over the groschen. I will take care of the rest. To be honest, it's my first time buying a horse. Then make sure to take your time and choose wisely. Your first horse is your first horse, after all. Of course, if you ever wanted to exchange it, there's no problem. I will simply deduct the price of your old horse from the new one. Have you Alright. taken a look at our horses? You do know they differ in more than just... Ja, joh, kom dan maar. I've already had a look. Tell me then. Deze toch. Bek. I changed my mind. Would you happen to have a... Well, but by the looks... But all she's good for... That old bitch. I was already... He said he... Heeft Great. hij het over die? That's where we were ambushed. That's my horse. What do you mean, yours? I bought it fair and... I admit, but that horse, so it belonged... Zou deze misschien werken? Look, you know they attacked an entourage by that pond, right? I heard about it. That news spread through the land like wildfire. And the one who sold it to you told you he found it by the pond, right? Well, he did, aye. So it's not entirely impossible she belonged to me. Maybe not impossible, but I paid for her. Ja, wat Aye, heb but je just a few betaald? groschen. You said so yourself. Wouldn't you rather be in the good graces of someone who might have been part of that expedition? Maybe so. Lekker. All right, I'll give her to you. But you owe me. Oh, lekker. Go and get her then. If she remembers you, she might even come when you whistle for her. Dat denk ik. Lekker. Travels. What is it? Are you whistling just for fun? Pebbles! I fucking love you, man. Ik heb de baby. Kom lekker meisje. We are going right back Red Dead. Remember. Dank je. Ik zweer het je. Je krijgt bij mij 2000 groschen. Hoeveel? Wat zei jij? Niet genoeg? 5000 groschen. Oh, sorry. Kom lekker meisje. We gaan even kijken voor een mooi zadeltje voor deze, snap je? Oh, lekker man. Dit is echt heerlijk. Oh, dit is echt gewoon echt eindgoed, al goed hè. Oh my god. I am in love met dit spel, Pebbles. Lekker weet je. Wat kun je follow path doen of wat? Heerlijk. Echt waar. Dus als ik even hier wil staan bij hem voor zijn neus, dan zeg ik even kijken. Zijn oude. Holy shit. Oh, lekker. Don't you forget, ik maak burgers van jou, hè. Veel leuk. Kun je zo kijken, Bertha. Veel leuk, snap je? Ik voel me vrij als een vogel. Pebbles. Weet je, gaat ze nog goed, snap je? Waar gaat ze naartoe? Why are you following terug? Pebbles, don't be like this, snap je? Ah, ik hier gewoon zo. Hey, sorry. Sorry. I am stupid, snap je? Niet lezen, begrijpen en alles erop en aan.
Baby, you're going the right direction, snap ze? Oh, ze doet gewoon een auto rood volgen, dus... Het is niet gegarandeerd dat je hier naar zo gaat, hè? Snap ze? Dus dan moet ik hier eigenlijk ergens een afslag in maken. Oh. Wow, wow. Even kijken. Oh, ik kan het niet prezen. Kom. Blijf zitten. Je blijft staan, Bubbles. Bubbles. Oh, even kijken. Hallo, jong. Alles goed, Nathan? Where are you heading, laddie? Even kijken. I'm Just just passing through. Why? If you're headed towards the Rock Tower Pond, Ja, jong. make sure to avoid the abandoned barn. Oké. What barn? There's an old abandoned barn not far from here. Yeah? Some vagabond has camped there. Vagabond. On the booze from morning till night. Right nuisance he is. Oh, yeah. I tried to have a Vagabond's word, but the bastard came at me with an axe. That's why I warn passers-by, so they don't come to no harm. God only knows what that bloke might do. Oké. Thanks. Oké. I'll keep it in mind. You chill. You chill, hè. Snap je? Bijna toen kijken. Ja, oh ja. You are looking for the yippie. En dadelijk maken we sleepy. En met de joepie en de baby. En lekker met je. Kun je nog CCV doen bij jou of vergeet dat niet? Snap je? Wacht, ik doe eens even je exit en save, want ik wil jou niet kwijtraken. Snap je?